allemaal. Ja, het is weer tijd voor een nieuwe vlog. Het is een tijdje geleden, ik weet het. Maar er waren een aantal zaken waar ik mee bezig was. En dat was een beetje een geheimpje. Een beetje een verrassing voor iedereen. Dus daarom wilde ik daar geen video over maken. Maar alles is nu uit, alles is nu klaar. Dus ik kan nu een video maken over hetgene wat ik zoal heb gedaan. Nou, ik zal het vertellen. In mijn laatste vlog kon je zien dat ik naar de studio ben gegaan voor het opnemen van een nieuwe single. Die was uiteindelijk klaar, maar ik wilde heel graag voor die single een video opnemen. Maar toen kwam corona en die gooide heel veel roet in het eten. Wat ik eenmaal in mijn hoofd heb zitten, dat zit niet ergens anders. Dus ik moest en zou er een videoclip van maken. En dat betekent dat ik het allemaal zelf moest doen. Het liedje heet Dans met mij op straat. Dus het moest een buitenopname worden. Nou, het gaat over tropische oorden. Nou, Deventer is niet zo tropisch. En hoe doe je dat? Dus ik heb het een leuke make-over gegeven met allemaal tropische palmbomen en dat soort dingen. Maar ik wilde ook een aantal bekende Nederlanders vragen of ze mee wilden doen aan de videoclip. Dus ik heb een oproep gedaan aan een aantal vrienden en zij hebben me geholpen. Dus ik kreeg een video van Karen Bloemen en van Remy Sambo, van Linda Estel en van Aaron Ayal. Die hebben een video gemaakt in quarantaine en die heb ik verwerkt in de video. En de laatste fase was natuurlijk mijzelf. Dus ik heb in de tuin een groendoek opgehangen. En ik heb alle delen waar ik in het liedje zong, heb ik opgenomen. En dat heb ik met de achtergrond weggehaald en dat in de video zelf geplaatst. Nou, daar kwamen alle wat lichteffecten overheen om het één geheel te maken. Mijn computer had er best wel veel problemen mee. Om de havenklap liep mijn laptop vast. Dus ik heb wel allerlei trucken uit moeten halen om het voor elkaar te krijgen. En uiteindelijk is het toch nog gelukt. Wanneer de zon langdurig aan de hemel staat, lijkt alsof tegenslag even niet meer bestaat. Ik heb mijn hart verloren aan zomerse oorden, waar mooie mannen paraderen op straat. Kom mee naar buiten en dans met mij op straat. Maak er een feest van alsof morgen niet bestaat. Ik word er blij van, het is mij alles waard. Zing het me mee. Zing het me mee. Laten we dansen in de straat van 's ochtends vroeg tot 's avonds laat. Ieders gezicht een lach. Ik heb op deze zon al zo lang gewacht. Dansen op het ritme, niets zal ons tegenzitten. Laten we feesten hier tot diep in de nacht. Kom mee naar buiten en dans met mij op straat. Maak er een feest van alsof morgen niet bestaat. Van het moment dat ik geniet is toch de zomer. Ik word er blij van, het is mij alles waard. Zing het me mee. Zing het me mee. Laten we dansen hier op straat van 's ochtends vroeg tot 's avonds laat. Alsof morgen niet bestaat. Van het moment dat ik geniet is toch de zomer favoriet.
favoriet. Ik word er blij van, het is mij alles waard. Zing met me mee. Ik ben er weer hoor. Ik heb vandaag een interview in de binnenstad van Deventer. Lekker dichtbij. Maar het is maandagochtend en normaal gesproken dus kan ik uitslapen. Maar dit keer niet. Nee, ik moet hartstikke vroeg mijn bed uit. 10 uur heb ik een afspraak. Het is nu 9:30. Dus nou ja, prima op tijd. Dat is niet mis. Maar goh, jongens, ik heb een slechte nacht gehad. Dat wil je niet weten. Oei, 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 oei. De hele nacht katten lopen die janken. En vreselijk. Halverwege, zo rond een uur of 4:30 zijn we nog eruit geweest om een kopje thee te drinken. Want we konden gewoon echt niet meer slapen. En dan 7:00 ging de wekker. Oh, vreselijk. Maar goed, we hebben het overleefd. Nu lekker naar het centrum. En een interview houden in verband met mijn nieuwe single. En dan snel weer omkleden en door naar mijn werk. Gek huis. Maar goed. Alles voor de successen. Alles voor de single. Alles voor de promotie. Nou, binnenstad Deventer. Ik ben nog best wel vroeg. Volgens mij zijn ze al open. Dat is wel mooi. Kan ik er vast mijn hoge hakjes aantrekken?